Ja, we staan hier bij het meerspektakel in Zwaar. We gaan eens even kijken wat de mensen ervan vinden. Morgen, heb je het ook goed nog gezien hier? Ik versta het niet, joh. Oh, zeg, heb je het ook goed nog gezien hier? Ja, zeker, altijd. Ik ben voor een jeetje te vangen. Ik ben wat stak. Kijk uit. Oké, Ik heb Belgisch bloed. Belgisch bloed. En je komt ook even naar Zwamen toe. Ik kom hier in Zwamen vastelavond vieren. Kijk, dat is helemaal geweldig. Dankjewel. Ja, kinderen. Hey, schone vastelavond. Ja, hetzelfde. Ik wil ook goed nog gezien hier. Wat hebben we er zin in, joh? We zijn net hier, maar de stemming zit er goed in. Oké. Ja, hoe komt je goed? Oké, je gaat toch naar Zwamen vastelavond te vieren. Schone vastelavond. Nou, schone vastelavond. Heb je ook goed nog gezien hier? Ik heb er goed zin in, ja. En heb je ook een favoriete artiest of? Op het moment nog niet. Oké, ik wens jullie een schone vastelavond. En heb je er ook goed nog gezien hier? Ja, prima, perfect, joh. Ah, dat is gek. Ik wens jullie allemaal een schone vastelavond. Ja, verder jou. Leuk. dank je. Had die groetjes, hè? Ja. Jongens, wie vindt je Roos niet podium? Huur ze dat naar zo'n groepie? Nee, dat